Op het terrein van Papendal vind je golfbanen, sportaccommodaties als atletiekbaan, mountainbike tracks, maar ook voetbalvelden. En wij zijn een hotel-congrescentrum als een commercieel bedrijf. Dus we accommoderen hier eigenlijk een gedeelte sport, zowel trainingskampen van zeer professionele sportploegen over heel de wereld, als gewoon congressen als elk ander hotel- en congrescentrum. De combinatie tussen topsport en de zakelijke markt, ja, dat vind je gewoon nergens anders. Dus de energie eigenlijk die de sporters elke dag gebruiken om weer te presteren, is een beetje aanstekelijk voor de gasten die hier zijn. Wij hadden nog een statische wegwijzering, dus eigenlijk allemaal bordjes, zowel als door het pand als bij de zalen. We waren op zoek naar iets digitaals en ook iets dynamisch, waardoor wij wat meer uitingen kwijt konden in het pand. Wayfinding is in tegenstelling tot een conventionele bewegwijzeringsmanier met papiertjes en bordjes een digitale oplossing waarmee de bezoekers van Hotel en Congrescentrum Papendal op een hele natuurlijke manier door het pand worden geloodst en hoe zij de zalen waar ze een vergadering hebben of een training of een congres kunnen vinden. De allereerste vraag die bij ons terechtkwam is vooral om mee te denken hoe we op een zo eenvoudig mogelijke wijze hun bezoekers door het pand konden loodsen. Niet door zoveel mogelijk displays op te hangen, nee, juist eigenlijk door zo min mogelijk displays op te hangen en op een hele eenvoudige manier vorm te geven. Kijk, de techniek hierachter is iets wat wij al jarenlang toepassen. Dus dat hebben we goed in de vingers. Dat maakt ook niet het onderscheid. Het onderscheid maakt in dit geval toch de content en de mensen die het gebruiken en de mensen die het vormgeven. En ook de koppeling met het reserveringssysteem. Dus je kan de logo's al voorprogrammeren en voorheen was dat gewoon veel meer werk en nu is het een kwestie van druk op de knop. Dus heel prettig. Het is veel duidelijker waar ze heen moeten, maar ze kunnen ook hun eigen informatie erop kwijt. Of het nou filmpjes zijn of logo's. Dus die zijn er heel erg blij mee dat het zo professioneel is. Het unieke aan de displays die we hebben gebruikt is dat deze displays zijn uitgerust met een wifi modem, waardoor ze draadloos zijn aan te sturen. Waardoor de installatie bijzonder eenvoudig verloopt op bestaande locaties. Wat wij teruggekoppeld hebben gekregen is dat de mensen van Papendal technici aantroffen die meedachten, communicatief vaardig waren, sociaal. En ja, ik kan eigenlijk niet anders constateren dan dat het een hele mooie wisselwerking was.